Goedenavond beste kijkers. In verband met de statenverkiezingen heb ik een interview gehad met Ger van Unen van de SP en Michiel Groeneveld van de VVD. Ik ben Ger van Unen en ik ben lijsttrekker voor de komende verkiezingen voor de Provinciale Staten voor de SP. Ger van Unen woont in de gemeente Hulst, in Baalhoek, dus ik kom uit Zeeuws-Vlaanderen. De provincie houdt zich bezig met economie, natuur, cultuur, openbaar vervoer, energie. Dat zijn eigenlijk wel wegen, dat zijn eigenlijk wel de belangrijkste zaken van de provincie. Provinciale Staten doen best heel veel en eigenlijk kan je het beste vergelijken dat wat groter is dan de gemeente. De wegen tussen de gemeentes, de natuur in de hele provincie. En Joost, had jij een vraag? Ja, waar staat de SP eigenlijk voor? Nou, de SP die staat voor de gelijkwaardigheid tussen mensen. Wij zeggen niet alle mensen zijn gelijk, want dat is niet zo. Gelukkig zijn we allemaal verschillend. Maar iedereen moet wel dezelfde kansen krijgen. Dus iedereen moet de gelijkwaardige kansen hebben, dat is één. Een dak boven je hoofd, te eten, onderwijs. En als het slecht met iemand gaat, dat we het daar met z'n allen voor opnemen. Hoe denkt de SP over het openbaar vervoer? Openbaar vervoer is een kerntaak van de provincie en daar moet al het geld naartoe wat nodig is. En op het moment wordt het afgebroken en dat vindt de SP heel slecht. Er zijn scholieren die niet naar school kunnen, die op een bushalte staan terwijl de bus vol is. Er zijn op dit moment grote problemen en de SP wil dat oplossen. Danja, jij had ook nog een vraag? Ja, ik hoorde u net zeggen dat we niet mogen bezuinigen op het openbaar vervoer. Waar moeten we dan wel op bezuinigen? Een voorbeeld vind ik de lobbyisten. We betalen een lobbyist in Den Haag, we hebben er één in Brussel. We betalen aan het Huis van de Provincies, we hebben een tafel van 15. Wij hebben een commissaris van de Koningin in dienst, die betalen we. En die betalen we heel veel. En zijn portefeuille is lobbyen. Ja, laat die man lekker gaan werken voor zijn geld. Wij betalen hem ervoor. Nou, Ger, hartstikke bedankt voor het interview. Daniel en Joost, ook bedankt. Goedemiddag, mijn naam is Michiel Groeneveld. Ik ben kandidaat voor de Provinciale Staten in Zeeland. En dat doe ik voor de VVD. Wat is eigenlijk de taak van de Provinciale Staten? De Provinciale Staten houden toezicht op degenen die het bestuur vormen. Dat noemen we de gedeputeerden. En die gedeputeerden die hebben de opdracht om te kijken naar de infrastructuur van de provincie. Dus dan heb je het over de wegen, het spoor, het water. Ze hebben een taak om te kijken naar de omgeving. Dus dan heb je het over natuurgebieden. Waar mag je wel of niet met een industriegebied aan de gang? Wat vindt u van de veranderingen in het openbaar vervoer? Nou, de provincie heeft de opdracht om te zorgen dat er openbaar vervoer beschikbaar is voor de burgers van Zeeland. Dus dat is eigenlijk best een belangrijke taak. Maar het probleem wat wij in Zeeland hebben is dat het is een groot gebied waar relatief weinig mensen wonen. Dus als je die mensen te alle tijden vervoer wil aanbieden, het openbaar vervoer, dan is dat nog best een probleem. Dus je moet proberen om een evenwicht te zoeken tussen wat wil ik daar aan geld aan uitgeven, want het kost best veel geld. En hoe kunnen we nog een goed serviceniveau aanbieden aan mensen die afhankelijk zijn van het openbaar vervoer. In Zeeuws-Vlaanderen wordt er nogal sterk gefocust op toerisme. Is er nog wel genoeg ruimte voor natuur? Nou, wij verkeren in de bijzondere omstandigheden, bijzondere Nederlandse omstandigheden, is dat we erg veel ruimte hebben. En ik denk dat juist in Zeeuws-Vlaanderen we een heel goed evenwicht kunnen vinden tussen het toerisme, het feit dat mensen graag naar een mooie streek komen en het feit dat we dat ook op een goede manier en verantwoorde manier in stand willen houden. Nou, dat zijn denk ik dingen die je niet overal in Nederland zo tegenkomt en dat maakt Zeeuws-Vlaanderen ook redelijk uniek. Hoe is uw visie op de economie in Zeeuws-Vlaanderen en in Zeeland? Nou, eigenlijk zie je op dit moment een aantal dingen die heel erg positief zijn. De beslissing om de nieuwe zeesluis aan te leggen maakt dat Zeeuws-Vlaanderen, maar dan
kijk ik dus naar Terneuzen en Oost-Vlaanderen, dat die steeds meer naar elkaar toe groeien in een één economische zone. En dat is een economische zone die ook nog weer een schakel is in een gebied wat ligt tussen Parijs en Terneuzen en Zeeland. Dus dat wordt een logistieke as die misschien wel hetzelfde belang krijgt als de logistieke as die nu van Rotterdam naar het Ruhrgebied loopt. En als dat gaat zoals ik hoop dat het gaat, dan denk ik dat we allemaal een gouden toekomst tegemoet gaan hier in dit gebied. Oké, dank u voor het interview. Graag gedaan.